Achter mij ziet u een schilderij van Ferenc Erdős, een kunstenaar uit Sluisterseen die hier de komende 3 maanden gaat exposeren, samen met Simone Rozenbrand die juwelen maakt. We zijn heel blij met deze expositie. U bent van harte welkom hier in het gemeentehuis om de expositie te komen bekijken. Ik ben 33 jaar oud. Ik ben geboren in Marbella in Spanje in 1988. Ik heb een Nederlandse moeder en een Hongaarse vader. Dus na mijn middelbare schooltijd ben ik verhuisd naar Groningen. Daar ben ik op kamers gaan wonen tijdens mijn studie bouwkunde aan de Hanse Hogeschool. Daarna ben ik werkzaam geweest als bouwkundig ingenieur. En naast mijn werkzaamheden vond ik het leuk om mijzelf verder te ontwikkelen in het schilderen. Dus toen ben ik begonnen aan mijn studie aan de Klassieke Academie in Groningen. Dit jaar ben ik afgestudeerd in juni. Dat afstuderen is gebeurd met een serie werken geïnspireerd op videogames. En tegelijkertijd zit er ook een knipoog in naar de klassieke kunst en met name naar het naaktmodel schilderen. Jullie kunnen nu het hele schilderij zien. Het is een groot werk zoals jullie zien, 1,85 meter bij 2,40 meter. Het is een olieverf schilderij. En het leuke hieraan is dat het grootste doek is wat hier hangt van mij. En ik heb geen atelier, ik maak dit in mijn huiskamer door het doek aan de muur te prikken. En dan werk ik vanuit mijn huiskamer elke dag een stukje aan het schilderij. Het schilderij heet Hotelscène met spook. Het is geïnspireerd op videogames, omdat ik zelf graag van jongs af aan al veel videogames speel. En ik wil jullie graag wat details laten zien, beginnende met het model aan de voorzijde. Dit is het hoofdpersonage van het spel. Ik heb het hoofdpersonage afgebeeld met een naaktmodel. Dat is eigenlijk om de speelsheid en de vrijheid tijdens het spelen weer te geven. En het is ook een knipoog naar het klassieke naaktmodel. Als je goed kijkt, zie je dat hetzelfde model meerdere keren in het schilderij staat. Hij staat hier als zichzelf, als zijn eigen reflectie in de spiegel. En hier staat hij ook, weliswaar met een andere kleur. Dat is een kloon van zichzelf. Ik heb jullie nu wat verteld over dit schilderij. In het andere gedeelte van de wachtruimte van het gemeentehuis hangen ook nog werken van mij. Daar wil ik jullie ook graag wat over vertellen. Dit is een schilderij die ik heb gemaakt voor de Klassieke Academie. Ik wilde geen standaard portret schilderen, omdat ik dat niet zo spannend vond. En daarom heb ik gekozen voor een ongebruikelijke compositie waarbij ik mijn handen voor mijn gezicht heb gedaan.
Er hangen hier ook een aantal collages van mij. Daar wil ik jullie ook graag wat over vertellen. Maar dat ga ik even zittend doen, dus dan haal ik even deze van de... Dit is een collage, die is geïnspireerd op een schilderij van een andere kunstenaar. Ik maak gebruik van de kunstkrant, waar ik verschillende snippers papier uitknip en die plak ik op. Dat geeft een interessant beeld, omdat je een gelaagdheid krijgt door de verschillende elementen die je terug kunt zien in de compositie. In deze scène zien we meerdere figuren. Onderin zien we een man die voorover gebogen is over een blauw kleed. Daarboven zien we een vrouwachtig figuur. Dat is een sphinx. Tot slot nog 2 olieverfschilderijen van mij. Hier ziet u een groepsportret van een aantal dames. Het zijn mede klasgenoten van mij geweest tijdens de academie. Zij hebben voor mij geposeerd. Het schilderij is gebaseerd op een schilderij van een Deense kunstenaar, Mikael Anker. Dat heet De Kunstcritici. En zij hebben deze pose aangenomen die ik geschilderd heb. Dit schilderij heet DK, dat staat voor Donkey Kong, de naam van het spel waar het op gebaseerd is. We zien een model wat op een beetje een komische manier over het ijs heen glijdt. Wat ik interessant vond aan dit schilderij waren de verschillende texturen van het ijs, het water en de sneeuw. En om die op een realistische en overtuigende manier weer te geven op het doek. Nou zijn we rond. We zijn weer bij mijn eerste schilderij aangekomen. Ik vond het leuk om jullie te vertellen over mijn werk en ik hoop dat jullie enthousiast zijn geworden om het in het echt te zien in het gemeentehuis in Buitenpost. Dat kan tot 10 maart volgend jaar. Oh ja, mijn schilderijen zijn te koop. Dus als je geïnteresseerd bent, kun je altijd even bij mij informeren naar de prijs en overige informatie over de aanschaf.